Vandaag zijn we hier bij de Cerealfabriek. In deze fabriek geeft Jamil Chami lessen in taekwondo. Die lessen geeft hij ook in Overvecht en andere wijken van Utrecht. Hij heeft een programma dat heet Power Improvement. Inderdaad, ik ben samen met een collega van mij zijn we bezig om een project op te zetten. Dat heet Power Improvers. Dat ze niet ontsporen, de verkeerde pad opkomen. Willen we ze helpen door middel van sport en mentortraject. Gaan we ook klassikaal lessen aanbieden en aan de hand van een aantal thema's. Ik doe het met heel veel plezier om de jongere generatie nu de nieuwe tools van het leven mee te geven. Kracht, conditie, alles komt aan bod. De nieuwe tools, kun je daar wat duidelijker in zijn? Bijvoorbeeld als ze ergens tegenaan lopen wat ze moeilijk vinden, dan leren we ze tijdens taekwondo leren we ze dat ze doorzettingsvermogen moeten hebben, niet opgeven. Dat soort dingen. 1, 2, 3. Goed zo. Hey. Vind je het leuk hier? Het is heel leuk dat je eigenlijk een soort van oefent en sport tegelijk. Ja. Dat we heel veel sportieve dingen doen. En dat we heel veel spelletjes voor tweetallen doen. En dat je. En je leert ook heel veel wat je niet moet doen. Dat je dan kan vechten leren. Als je dan op straat wordt aangevallen, dat je dan ook terug kan vechten. Ik zit hier al 2 jaar op. En dan leer ik ook meer dingen en dan weet ik ook de technieken van taekwondo. Ook de 5 dingen, eigenlijk de pilaren van taekwondo. Dus dat is hoffelijkheid en eerlijkheid. En ja, je leert ook hoe je op te komen. En je leert ook vechten. En netjes zijn. 5, 6. Taekwondo is eigenlijk voor dat jezelf beschermen. En dat als je bijvoorbeeld de makkie doet, dan kan niemand je op je hoofd slaan. En ja. Dus dan. Je wordt er veel sterker van. Ja. Ja. En dan hoef je niet voor wat je moeder te roepen of zo. Handen bij jou. En wegen. Nou heb jij natuurlijk veel kinderen voorbij zien trekken. Zie jij daar ook successen bij? Elke kleine verbetering is natuurlijk al een succes. Hè? Er zijn successen in de zin van kinderen die kampioenen worden. Soms zelfs wel wereldkampioenen. Hè? Maar er zijn ook gewoon kinderen die, nou, waar je van ziet dat ze heel lang doorzetten. Terwijl ze bijvoorbeeld best wel een moeilijk lijf hebben. Hè? Niet iedereen is even lenig. En dat ze dan toch doorzetten en ook banden halen en successen halen. En dat vind ik ook een succes. Hè? Dus succes hoeft niet altijd de beste van de klas te zijn, maar is ook jezelf verbeteren. En dat zie ik heel veel. Ga jij ook verder met taekwondo, denk je, als je ouder wordt? Ja, ik hoop het wel, maar ik weet niet of ik altijd tijd heb. Nee, want je hebt een druk leven? Ja, ik ga al over 2 groepen naar de middelbare school. En dan, ja, dan is het soms wel lastig, want dan heb je meer werk te doen. Bewegen is wel belangrijk, toch? Ja, zeker. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waar kunnen ze jou vinden in Overvecht? Dat kan op de zaterdag. Vanaf 10 uur 's ochtends ben ik te vinden in buurthuis De Jager. Kun je nog wat voordoen? Je leukste oefening? Kun je die ons laten zien? Nou, het leukste vind ik nog wel het stoten. Laat eens zien.